O kerstnacht, schoner dan de dagen. Een van de heel klassieke Nederlandse kerstliederen. Het is een tekst van Joost van den Vondel uit de Gijsbrecht. Het is een tekst die we eigenlijk zelden tot ons nemen omdat we het verhaal zo gruwelijk vinden. Het gaat over de kindermoord in Bethlehem. Vondel, in zijn dichtwerk altijd politiek betrokken, gebruikt het verhaal in de Gijsbrecht om te klagen over slechte overheden, over gruwelijke overheden, over Herodes die naar het Bijbelse verhaal wil om zijn concurrent, de pasgeboren koning der Joden, uit te schakelen, alle kleine kinderen in Bethlehem laat vermoorden. Als je de tekst tot je neemt, dan kan het niet anders dan je verdrietig wordt over deze kindermoord in Bethlehem. Het is een prachtig lied, maar misschien kan ik u een beetje geruststellen. Het is historisch niet heel waarschijnlijk dat er een kindermoord in Bethlehem heeft plaatsgevonden. Het staat in elk geval nergens anders vermeld dan in de Bijbelse bronnen. En in het verhaal in Matteüs is die kindermoord nodig om Jezus te kunnen laten vluchten naar Egypte. En dat is weer nodig om Jezus later terug te kunnen laten komen uit Egypte. Opdat het Bijbelse woord vervuld wordt: uit Egypte heb ik mijn zoon geroepen. De evangelist Matteüs probeerde alles aan het Oude Testament vast te plakken en schreef daar hele verhalen bij om het maar een beetje te laten kloppen. Waarschijnlijk is er niets in Bethlehem gebeurd, in elk geval geen kindermoord, maar het heeft ons wel dit prachtige lied van Vondel opgeleverd. En laten we het ook blijven lezen als een blijvend protest tegen despoten die dingen doen die ze niet zouden moeten doen. O kerstnacht, schoner dan de dagen.